Daar kijk, hier komt mijn goose aan. Ik wil haar gewoon schrik maken met die mask. Ja. Hoe zij gaat nou zieken af? Verstand afschrik. Wat? Ayaw, di ma. Nou, babu, atong dinan, nou. Này Blue, thấy chưa mà tôi đã không nên cho tăng cho bà kia vô. Die bak, deze gaat die snaaksie. Ik lach, lappie.